Wint Sport. Waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies. Het is vreed, zonnetje in april. Dit is Bien Sport. Mij on tafel ooit Cambuurspeler en de nieuwe boenscoach van het Froois daklezeteam René van Rijswijk. En we zijn blij dat hij er weer is. Uw eigen Cambuur-watcher Geert van Tuin. Geert, hoe gaat het met die? Ja, gaat fantastisch, Arjen. Ik kom er weer on, roep ik al hier, overal. En ik kom er echt weer on. Ik doe weer wat liedse klusjes. Weekend, een weekend weer wat. Hier weer zitten. Jong lekker naar Cambuur. Kom er eens naar FVC Snitswiet Zwart. En starig gewoon bouw ik het weer op. En dan hoop ik het er over een dikke maand weer volop mee te draaien. Hartstikke goed. Hartstikke mooi om dat te jaren. Ja. Welkom om deze tafel. Geweldig om hier weer te wezen. Fantastisch. Wederzijds. En Joen dan spreekt er in Wommels, maar hij zit nooit hier al aan tafel. De behangkoning van Den Haag, John van Zweden. Corway, 3,5 ton per week dat ging. Misschien een bal 40 meter achter iemand aan je, die lul joh. Koorsak! Ja! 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 Oh! Past het! Come on, what fuck sake! How much more? Come on! Ja! Ja, dit was de wedstrijd tegen, dat kan haast niet missen, hè? Manchester United tegen Van Gaal. Ja. Jullie winnen met 2-1. Jij bent fanatiek supporter van de Engelse club Swansea City, maar niet alleen dat, ook aandeelhouder van de club. Ja. Vertel nog even voor de mensen die het niet weten in het kort, hoe ben je daar als Hagenees terechtgekomen? Ja, toen ik 16 was, mijn vader me ooit meegenomen naar een Premier League wedstrijd, naar een First Division wedstrijd. Die werd 's morgens gespeeld, 's middags speelde Swansea uit bij Fulham. Ik ben daar blijven hangen. Ik zat nog op school, Engelse penvriend gezocht. Iemand van Swansea uitgekomen en dat is mijn club geworden. En ja, dan ga je daar op een gegeven moment heel vaak heen. En in 2002 was die club in handen gekomen van een Australische zakenman. Ja, die heeft er een hele grote puinhoop van gemaakt. En toen is mijn zogenaamde voormalige penvriend een actie op gaan zetten om de aandelen van die man terug te kopen. En toen hebben we met 5 man besloten om de club terug te kopen voor 250.000 pond. En toen heb ik er 50.000 pond in gestopt. En in 4 jaar tijd zitten we, in 14 jaar tijd zitten we in de Premier League, hebben Europees voetbal gespeeld, 2 keer de beker gewonnen. Zo een middenmotor nummer 8, toch? Ja, het gaat supergoed. En Ik Louis van Gaal verslagen natuurlijk. Dat is nog het mooiste. Ja, wat een verhaal. Dat is een sprookje bijna. Ja, dat is een sprookje toch. Je zit er ergens en zegt, doe even, maar ik bedoel, ik zou dat misschien ook wel hartstikke leuk vinden, maar doe maar even €50.000, zeg. Goeiemorgen, waar moest ik die even op? Nou ja, daar heb je gelijk in. Ik heb er ook, maar het is bij mij op het laatste moment van de dag is het eigenlijk om 10:30 s'avonds kreeg ik een belletje of ik in wilde stappen. Want ik was niet de bedoeling dat ik ermee zou gaan. En ik heb de laatste dag werk eigenlijk gebeld van John, 1 investeerder heb afgehaakt. Wil jij inspringen? Maar ja, mijn vrouw zat naast me op de bank, dus het was niet het beste moment om ja te zeggen. Maar goed, ik ben de volgende dag toen naar de bank gegaan. Ik heb de hypotheek stiekem heel wat verhoogd. En ik ben met een noodgang naar Swansea gegaan. Een dag later was ik eigenaar. Je hebt je vrouw niks verteld? Nee, toen nog niet. Nee, die is erachter gekomen door de Engelse pers. Die komen zondag stonden ze voor de deur. Maar had ik er ook een dag over na moeten denken, dan weet ik zeker dat ik het ook niet gedaan had. Nee. Maar ik had er ook geen seconde om na te denken. Ik had heel slecht geslapen die nacht. En ik ben eigenlijk de volgende dag heel impulsief naar Engeland toe gegaan. En eerst naar de bank, vliegtuig gepakt naar Engeland of naar Swansea. En om 4 uur was ik eigenaar van een voetbalclub, heel snel. René, zijn er misschien parallellen te trekken tussen dit Swansea City en Cambuur? Misschien wat ook echt de weg omhoog heeft gevonden? Ja, nou, gelukkig is Cambuur op dit moment meer waard dan 250.000 pond. Ja, gelukkig wel. Het gaat hartstikke goed met de club. Dus, en ik denk dat de club ook wel momenten heeft gekend in de historie die allemaal wel bekend zijn waarop het niet zo goed ging en het bijna afgelopen was. En wij zijn ook heel blij dat er toen mensen waren die zeiden van ja, maar dat gebeurt niet. En die daar toen ingestapt zijn en met man en macht de boel weer overeind getrokken hebben. Met uiteindelijk dit als resultaat. Het is fantastisch dat de club nu zo goed is. Staan ook achter. Jullie ja, ik wou net zeggen. Ja, zie je wel. Ja. Mooi, maar je moet het ook een beetje mee hebben dan. Want hoe is het dan mogelijk? Dit lijkt wel een sprookje. Ik bedoel, het had ook allemaal kunnen mislukken en niet goed kunnen gaan. En dan krijg je zo de wind in de zeilen en sta je opeens 8 in de Premier League. Ik kan je wel verklappen een klein beetje hoe dat komt. Weet je, wij zijn supporter van die club. En we zijn eigenlijk de enige club in Engeland die in handen is van supporters. Zeker op het hoogste niveau. En wat bij ons ineens gebeurde was dat de hele stad is echt achter ons gestaan. De hele stad, het publiek kwam ineens weer op de tafel. Iedereen zei onze club en iedereen had het over ons.
En daardoor kwam er meer geld binnen. En de gemeente ging erachter staan. De gemeente bouwde ineens een nieuw Maar stadion. dat wist je allemaal niet. Dat moest je maar Kon niemand gokken dat die Nee, dat beweging kon zou niemand. ontstaan. Dat die gemeente zou meegaan. Dat wist jij niet toen je die €50.000 Nee, natuurlijk niet. gooide. Dat kon niemand kon dat weten. En dat is ook wat ik al zeg. Het is een story geworden. Die elke keer knijp ik weer in mijn arm. En denk ik, wanneer gaat het een keer stoppen? Weet je? We hebben de League Cup gewonnen. Ja. Gepromoveerd in de Premier League. Dan denk ik, nou is het wel het einde. En nou staan we dit jaar weer een plekje hoger als vorig jaar. We hebben dit jaar 2 keer van Gaal ruim zijn oren gegeven natuurlijk. En we zijn de enige club die dat gedaan hebben. 2 keer van Gaal gewonnen. Dus ja, voor mij is het alweer een topseizoen. Want jullie shoppen ook vooral op de Nederlandse markt. Eigenlijk, hè, die hou je wel nadrukkelijk in de gaten. Met, ik noem een Boni, de Guzman, Vorm. Houd je persoonlijk zelf die Nederlandse Eredivisie ook echt sterk in de gaten? Ja, ik hou zelf, ben ik een van de weinige dingen die ik in het bestuur doe. Want de rest doet dagelijks leiding. Wat ik al zeg, ik ben dagelijks gewoon in Nederland en verkoop ik rollen behang. En hoe heet dat? En mijn bestuur, de rest van mijn bestuur, die zit in Engeland of in Swansea en die regelen dat. Alleen ik hou zelf ik regel eigenlijk de coördinatie van de scouts in Nederland, België, Duitsland, Scandinavië. En waar ik heel sterk in ben, wat een van mijn taken is de supporters scharen zo groot mogelijk maken in Nederland. Ja, en dat is doordat ik dan ook op non-profit basis reizen organiseer daarheen. En zoveel mogelijk Nederlanders mee wil krijgen naar de Premier League. Maar nog even over die scouting, want we hebben even het voorwerk gedaan. We hebben weer een pareltje voor je. Ik ben heel benieuwd. Even kijken. Larsson, daar is Oet. Goed gedraaid, Larsson. Snel weg ook. Larsson, nog een man kwijt. Dan is de voorzet goed en de redding daar van Nienhuis. Oh, wat een mooie goal zeg van Larsson. Wat een knappe goal. Ja, Sam Larsson, de vleugelaanvaller van Heerenveen. Staat hij op jullie lijstje of niet? Nee, hij staat niet op ons lijstje. Ik moet je wel heel eerlijk zeggen, toen je met Oet begon, dat was er wel eentje waar ik wel, waar ik van dacht van, nou dat zou er eentje voor Swansea kunnen wezen. Mark Oet. Nou, dat vind ik een geweldige voetballer. Maar goed, er zit geen link bij Swansea bij, moet ik eerlijk zeggen. Maar dat is wel een voetballer die gewoon een topper is. En die zo, ik denk zo bij Swansea mee kan draaien. Zeker nu Boni weg is en wij eigenlijk nog maar 1 spits hebben staan. Is dat wel een speler... En het maakt eigenlijk ook niet uit wat zo'n speler moet kosten, toch? Want ik bedoel, in de televisiegelden die daar worden betaald... Sky betaalt 5,66 miljard. Ik bedoel, als je de nummer laatst van de Premier League krijgt, nog 133 miljoen. Dus volgens mij zit je er een klein beetje naast. Klein beetje naast, ja, toch? Laat ik het zo zeggen. We krijgen 40 miljoen pond aan televisiegelden per jaar. En dat is eigenlijk verdeeld dat elke club ongeveer hetzelfde krijgt. Alleen er is inderdaad een nieuwe regel of een nieuwe contract gemaakt, een nieuwe deal gemaakt een aantal weken geleden. Waardoor alle clubs gelijk weer een stuk meer waard zijn geworden. Want er is 100 miljoen voor elke club bijgekomen in 3 jaar tijd. Dus wij krijgen iets van 76 miljoen jaarlijks aan ponden op de rekening aan televisiegelden. En dat is natuurlijk, als je dat vergelijkt met Nederland, is dat natuurlijk niet normaal meer. Nee, maar dan is Oet en Sam Larsson, dat is dan een koopje, joh. Ja, dat zijn koopjes, ja. Ja. Maar voor daardoor misschien de voetballer ook wel een beetje verziekt. Dat er zoveel geld is in Engeland. Ja, niet alleen in Engeland. Ik bedoel, je kunt je sowieso de vraag stellen of voetballers niet gewoon veel te veel geld verdienen. Maar dat geldt niet alleen voor voetballers, dat geldt ook voor Humberto Tan of weet ik van mensen die in de entertainment zitten en zo. Dan denk ik van ja, misschien moeten we eens een keertje gaan herwaarderen wat we belangrijk vinden in onze maatschappij en zo. En mensen die keihard werken in de ziekenhuizen of mensen die eens wat beter gaan waarderen. Maar goed, jij hebt er toch ook van geprofiteerd eigenlijk? Zeker, ja, absoluut. Alleen zat niet echt in de gouden tijd. Maar ik ben ook nooit een topvoetballer geweest. Dus Je scoorde altijd en overal. Ja, dat doe ik nu, Gert. Dat doe ik nu, niet te voetballen. ja. Maar, nee, ja, natuurlijk. Maar het is zo uit de hand gelopen inmiddels. En het is ook zo'n rondpompen van geld geworden, volgens mij. Op banden. Nee, precies. Wij zijn wat dat betreft een voorbeeld. Jij zegt, we kunnen al lang overgenomen worden. Er zijn er allemaal kapers op de kust van die club. Maar dat zijn vaak van dat soort gasten die denken, oh mooi, dan kunnen we. Dat wordt zo'n heel circuit. Maar er zijn gelukkig, en dat wil ik je dus even, daar wil ik even op ingaan. Kijk, er zijn gelukkig meerdere clubs die in Engeland nu het licht gezien hebben, denk ik.
Ja. Want natuurlijk zijn die bedragen van wat Louis van Gaal doet. Hè, we lopen daar natuurlijk grapjes over te maken. En dat het allemaal zo goed met Louis gaat, dat vinden we allemaal zo prachtig. Maar je moet eens kijken wat hij daar voor een begroting heeft staan. Dat is geloof ik iets van 27 keer zoveel als wat wij hebben staan. Hij betaalt salarissen wat mijn hele ploeg nog niet bij elkaar verdient in een maand. Eens kijken wat hij op de bank zet. Wat hij op de bank zet. Bij ons had hij op een gegeven moment dat hij die Falcao op de bank had, Mata op de bank staan. Die Spanjaard die liep, die Argentijn die liep te voetballen, die Maria, die had bij ons nog niet achter gekomen bij wijze van spreken. En dan flikkert hij op de bank en dan heb hij nog een linksback voor 40 miljoen gekocht die een vermogen kost. Wij doen het met huistuin- en keukenvoetballers even om ons gemak. Je haalt John wel Boni. En die kun je vervolgens fantastisch verkopen. Die doet wel dat zit wel in het grote geld natuurlijk. Nee, maar dat geeft dus gelijk weer aan hoe goed onze club is. Weet je, wij hebben Boni helemaal niet voor een hoofdprijs gekocht. En we hebben Boni helemaal niet voor een hoofdprijs op de loonlijst gehad. Ik heb het nog wel eens aan Boni gevraagd waarom die bij ons tekent. En dat is gewoon een fantastische gozer. Iedereen denkt dat hij voor het geld gaat. Bij ons helemaal nooit voor het geld gaan. Want dan had hij bij al hele andere clubs terechtgekomen. Hij is bij ons gekomen omdat hij onze club gewoon een hele grote familiaire club vond. Bij ons verdient iedereen bijna hetzelfde salaris. En dat is gewoon een heel groot verschil. En wij betalen niet van die debiele bedragen. En dat is het mooie. Je hebt vooral een heel soort met wedstrijdpremies. En daardoor gaan die spelers echt dat is het door het vuur. Ja, dat is het grote verhaal. Hey jongens, we moeten eventjes naar mijn club. En Joert is dat de atletiekvereniging Horror in Snits. Ja, ik zal het even uitleggen, John. Elke week zijn we bij een atletiek of bij een amateurvereniging ergens in Friesland. En deze week zijn we in Sneek bij de atletiekvereniging Horror. Aparte naam, maar het is toch zo. Mooi man. De atletiekvereniging die moest een naam hebben. En er was een groepje meisken toen. En die hadden de atletiekvereniging oprachten. En toen zeiden ze van, god, hoe moeten we eigenlijk eten? En toen wie er een die ziet hij wat en die leest een stripboek. En die zei van, horror, hoe komt daar nou bij? No? Nou, dat was zo'n lied zwart mansje. En die jitte horror, die kon verschrikkelijk hard rennen. En toen zei ze van, neem hem horror. En van die tijd is de atletiekvereniging Horror. We hebben haast 400 leden. Dat is een soort hutrenners nou, maar ik heb ook onderdelen die het atletiek heeft. Dus ik nou heeg springen daar en je bent onthouden in. En straks daar ik nog pols heeg, ik begrepen, dus dat wordt leuk. Het is nog niet de tijd voor strandgenoegens. Al is het weer de laatste tijd toch ook weer niet om op te schieten. Toch was het voor... Ja, ik ben eigenlijk toch mijn huid erbij komen. Wie Nederlands kampioen op 4 en 10 kilometer. En atletiek voor en atletiek na. En er waren heel wat cracks gekomen. Zoals de Nederlandse kampioen op de 5 en 10 kilometer Kees Clement, die direct de leiding nam, gevolgd door Stijlen uit Rotterdam. Hij is 40 jaar trainer geweest hier. En dat heeft er altijd mooi een soort passie in. En dat vind ik echt geweldig. Ik vind het een prachtclub. Die rennen hier een soort goeie atleten. Maar daar heeft hier ook een breedte sport. 400 leden, dat zijn natuurlijk net alle toppers. En dat hoeft ik net. Ja, je ziet van kanshebbers om naar de Europese kampioenschap te gaan. Dit hier en Orien. Naar de wereldkampioenschap voor junioren en ik om bij de eerste trein te komen. Hij is Nederlands kampioen vierspringen. Vorig jaar Nederlands kampioen discuswerpen. Tweede mooi kogelstierden. Hij kan geweldig heeg springen, 2,2 meter. Ja, hij heeft net echt een slecht onderdeel erbij. Ja, Pols Heeg is een van de wat mindere onderdelen. Maar verder echt is het een hele goede tienkamper. Dat best hij nooit? Ja, en zijn trainer. Ik ben al 40 jaar rond het rennen. En ik heb nog geen dat ik denk van dat het verschrikkelijk pino is. Nee. Ik geloof net dat het extra of zo doet mooi in lichaam. Ik ben nog geen zondag. Ik zie me in huid en dan denk van les van de knibbels en dus juist het wel wat. Ik denk dat het heel gezond is. Maar dan moet het opbouwen en dan moet het net te gek doen. Maar dat is met alles zo. Nou, net te gek. Ja, ik voel me hier thuis. En dat heb ik altijd hand. Dus zolang dat je bent, ben ik hier wel op plek. Dat is sfeer, dat is... ik ken zo langzamerhand een soort mensen hier. Dus het is een beetje thuis.
Ja, hij is de nieuwe bondscoach van het Froijes daklezenteam, maar ook bekend als oordspeler van SC Cambuur, René van Rijswijk. In 4 een heel seizoen van de Ljouters scoorde hij er 22 en dit, wie even ziek, maar misschien wie het wel de mooiste. Oh ja, deze. Ja, tegen Sparta en volgens mij René. En de paardenstaart, het zou dus van tevoren, die leidt ergens in de auto nog, hè? Ja, die laat ik tegenwoordig altijd liggen. Ja, precies. Wie dit de mooiste? Is Sparta? Ja, dit is wel een van de mooiste om te zien. Maar we verloren die wedstrijd, geloof ik, met 4-1, 4-2. Oh. Dus, Wie dat dan net zijn? Maar er zijn er niet zo heel veel, maar dit was wel mooi. Ja. Hey, dan is de Kwartlien benoemd de bondscoach van de Frolie, van het daklezenteam. Dan hebben we toen straatvoetbal, streetvoetbal. Ja. Hoe komen ze eens bij Dijtelonen? Nou, ik heb al een aantal jaar ben ik trainer geweest van het team hier in Leeuwarden. Dat is ook altijd gekoppeld geweest aan Cambuur. En dat was vanuit 4 Friesland. En deed ik de dames en Lodi Roemiak deed de heren. En dan gingen we naar toernooien in Nederland. En het was altijd zo geregeld. Ook bij daklezen? Ook met daklozen en ja. dakthuislozen. En het was altijd zo geregeld dat de kampioen van Nederland dan Nederland vertegenwoordigde op de WK. En afgelopen september werd ik met mijn team Nederlands kampioen. En zijn we naar Chili geweest de WK spelen. En alleen de opzet is nu veranderd. Dus Stichting Live Calls, die dit allemaal organiseert samen met Leger des Heils, die hebben gezegd, we willen nu een selectie gaan maken van alle teams die er zijn. Dus we willen niet meer de Nederlands kampioen sturen, maar gewoon een selectie van en een echte bondscoach erop zetten. En dat hebben ze nu gedaan. En omdat in Chili ze een goede ervaring hadden en ze mij al kenden, hebben ze mij gevraagd om dat te doen. Ja, maar het is een heel grut spektakel. Hè? Dat wie vorig direct in de Homeless World Cup in Amsterdam. Dat is dan het doel in september dit jaar. Ja. Maar in Chili hebben we ook beelden van. De vrienden hier dus dat in Chili. Kunnen we even naar zien hoe grut dat het eigenlijk is? Ja, erg leuk. Ja, prachtige beelden. En hoe worden die speelsters dan geselecteerd, René? Want het gaat niet alleen om sporttalent, maar ook nog een beetje om maatschappelijke ontwikkeling. Ja, je moet je voorstellen dat het hele programma is bedoeld om die mensen weer een eerste stap te laten zetten richting verbetering van hun sociale situatie. En dus sport wordt ingezet als middel. En dat is een heel krachtig middel. Je ziet dat al die mensen, al die deelnemers zie je groeien in zelfvertrouwen. En onderling ook heel kameraadschappelijk. Het is echt een hele goede sfeer gebeurt het. Maar het niveau is ook best hoog. Niet allemaal, want het gaat niet zozeer om het voetballen, of je kunt voetballen of niet. Het gaat erom dat je weer een stap zet. Maar er zitten ook wel mensen met hoog voetbalniveau. Alleen, het gaat natuurlijk uiteindelijk om, ik ga wel kiezen de goede voetballers eruit pikken. Ook selecteer ze? Ja, ik ben de bondscoach van de dames en Soufiane Touzani is de bondscoach van de heren. Dus hij doet dat bij de heren. Die begenadigd voetballer, hè? Ja, de pleintjesvoetballer, zeg maar. Tegenwoordig de straatvoetballer van Nederland volgens mij. Die zit overal. Maar ben die vrouw dan echt dakleers? Die doelgroep is wel wat uitgebreid. Dus het heeft te maken of je bij een organisatie je hebt gemeld voor hulp. Maar hoe kist dat die famkes, René? Hier in Leeuwarden is het ooit begonnen met 4 Friesland. Dus die zijn toen... Ja, maar er zijn ook talent in Amsterdam, in Rotterdam. En elke stad heeft zijn eigen... Het Leger des Heils organiseert dat. En de Stichting Live Calls organiseert de wedstrijden. Leger des Heils organiseert de plaatselijke trainingsdagen. En die zorgt dat de teams bij elkaar komen. Maar dan mag dat dus in, om te zien. Nou, er zijn toernooien door het hele land. Dus vanaf nu is er elke week wel ergens in het land een toernooi. En Soufiane en ik gaan gewoon scouten. We gaan gewoon naar die toernooien. Rotterdam, Amsterdam, leuk, Leiden.
we Maar dat scouten doet heel en- wat. En ik heb die famkes getroffen een keer bij een ceremonie op het gemeentehuis. Toen je me, Ja, jongen, prachtig. En dat vergeet ik echt nooit weer, want ze groeien enorm. Het is echt fantastisch om te zien. Ja, hè? en we hebben het net gehad over maar die Engelse clubs en verdienen zoveel. Maar Engeland is wat dat betreft ook wel weer de bakermat van het maatschappelijke bewustzijn in het voetbal. Hè? We krijgen heel veel van de samenleving, maar moeten we niet ook wat terug doen voor de samenleving? Ja. Dat komt eigenlijk uit Engeland. Dus wij doen ook donderdag doen we dat inderdaad. Ja, Elke donderdag gaan we iets doen. En het is gewoon zo. Geef mensen een platform en ze gaan groeien. En geef mensen een toffe ervaring en ze gaan groeien. En zo simpel was het. We gingen al naar zo'n toernooi gaan. De Nederlanders al fantastisch. Maar wij zijn naar Chili gegaan met meiden die hadden nog nooit gevlogen. En die wisten niet wat ze overkwam. En dan komen ze daar. En dan lopen daar nog 900 sporters elkaar high fives te geven de hele dag door. En dat is zo'n ongelofelijke boost. En dan lopen we gewoon op een WK. En het doel is dus de Homeless World Cup in september in Amsterdam. Jongens, we zijn daar onder de quiz. Ja, John, dat weet je niet, maar deze show die staat echt bekend om een hele moeilijke quiz. Meestal gaat het over Berend Schoostra, deze keer iets anders. Oh. Maar niet moeilijk. Hoeveel doelpunten? De vraag van deze week gaat over het shirt van Sportclub Heerenveen. Want hoe volle pompenblenden staan er eens op? Is het A, zo'n? Is het B, 10? Of is het C, 23? Mail je antwoord van Waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win! Ja, het je een beetje tellen kunnen, dan is het altijd dreig. Te winnen trouwens 2 kaartjes voor de volgende thuiswedstrijd van Sportclub Heerenveen. De wedstrijd in Willem II. Dan de winnaar van Vlinwieken zit nou onder in beeld. Thomas Roest uit Laren. En hij wint het originele Cambuur-shirt van Berend Schootstra. Op de radio doen wij zelfs ook weer een verslag van Cambuur en Heerenveen. Collega's Koos Wieling en Andor Faber zitten jong bij de wedstrijd in het Cambuurstadion. Joenal dus in Excelsior. En morgen dan zit ik zelf in Eindhoven om jou bij te praten over de wedstrijd PSV in Sportcup Heerenveen. Ja, Cambuur is nog volop in de race, heren, van het 8e plak. Geert, wat denkst u? Is dat realistisch? Nou, dat is nog maar even de vraag. Ik hier het realistisch vond dat ze van Greens wonen hier. Want dan hier er wat gebeurt. En nou hebben ze dat toch wel op een uitermate knullige manier of tikkie knullige manier. Het is, broek ik het even mis, maar nee, ik vond het uitermate knullig. Uit Hanjon. En dan heb ik weer zoiets van, ja, dan wordt het weer hangen en wurgen. Dus de echte boost miste ik er wat in, moet ik eerlijk zeggen. Dus het is maar de vraag. Greens zit er op hetzelfde aantal punten. Willem II zit op hetzelfde aantal punten. Maar goed, zorg naar het programma en wat je al... Het kan al jaar. Ja, Joen in Excelsior uit Rotterdam. René Dobis Rotterdam. Ja, onderschat dat Excelsior net is. Marines Dijkhuizen. Ja, daar komt toch Cambuur-trainer. Ik kan me niet anders herinneren dan dat wij het altijd lastig hadden tegen Excelsior. Altijd moeilijk, ja. Altijd goed voetballende ploeg. En Marines heeft natuurlijk ook nu weer een hele leuke ploeg neergezet. Ja, zeg het maar, ik weet het niet. Maar weet je, het zou hartstikke mooi zijn als we 8e worden en die play-offs gaan spelen. En misschien wel zelfs dan wel tegen Heerenveen, weet je wel. Hartstikke mooi, maar weet je wel, zou het nou echt verstandig zijn voor Cambuur om dat allemaal te moeten spelen? Henk de Jong had er juist er wel wat van zei. En hij zei, dit soort trajecten voor clubs als wij, maar een betrekkelijk lietse selectie, killing voor de toekomst. Want er komt staan druk op te lezen. Stel je voor dat die verder komen. Je moet iedere betiet alweer in dat Europese toernooi instappen. Je bent er haast wel wist van dat het niet succes oplevert. Want ergens, heel waar jullie, komt er een chance van de matten vaagt. Voor de zitariëring en over 12 weken maaien los in de competitie. Het mooiste seizoen misschien wel wezen op doelsaldo. Correct net plaatsen voor de play-offs Europees voetbal. Toch? Dan heb je wel de credits van elke niet. En elke niet zei fantastisch die jongens. Ja. Geweldig seizoen. Maar aan de andere kant, Heerenveen uitschakelen in de play-offs. Dat is natuurlijk... Dat is ook wel inderdaad. Dus wat denk jij, John? Ik denk dat jullie er helemaal naast zitten. Want ik denk dat het namelijk voor de supporters, je voetbalt voor de supporters. En dat het voor de supporters Europees voetbal natuurlijk van alles het mooiste van het mooiste is. Ik weet nog wel dat ADO in 87 Europees voetbal heeft gespeeld. 2 jaar geleden, 3 jaar geleden. We zijn met Swansea vorig jaar Europees voetbal gaan spelen. Je trekt zoveel mensen mee. En ik denk dat voor de supporters dat een uitje is. En dan moet je niet denken van, is het voor de spelers goed en leg je de druk hoog. Dat vind ik onzin, daar worden ze goed voor betaald. En ik denk het gaat niet zozeer om het druk hoog leggen, John. Het gaat me meer, als je kijkt naar de beperkte selectie die Cambuur heeft, dat het een enorme druk, mentaal, fysiek, daarop je moet wel weer die competitie in. En Cambuur moet wel gewoon, dat is heel belangrijk, op Eredivisie nog wel blijven presteren.
Ja, dat is niet een uitgemaakte zaak. Ook volgend jaar nog niet. Nou, Kijk, maar jongens, goed, als je we een praten aan stabiele ze terug, jongens, nog even op internet. Want ons vier, we moeten alles op televisie, manje, dan ben we er weer. Dan met een reguliere beent. Op internet gaan we dus nog even terug. Zorg ervoor op omroeplive.nl. Voor nou in elk geval nog een heel goed weekend te wezen. Dag. Welkom waarom bij Bean Sport op internet. Hier praten we nog even terug met John van Zweden, René van Rijswijk en Geert van Tuinen. John, we waren bij jou gebleven met jouw pleidooi. Waarom je echt moet zeggen van Cambuur, die moet gewoon vol voor die play-offs gaan. Nou, ik vind dat elke club altijd vol voor de play-offs moet gaan. Ik vind dat gewoon, dat hoort er gewoon bij. En daar voetbal je voor. En je voetbalt voor het hoogst haalbare. En dan alles wat je kan halen, moet je halen. En ADO is via de play-offs Europa ingegaan in 2011. En voor een supporter is Europees voetbal, zeker voor een kleinere club als Cambuur, het ideale platform om leuke dingen te doen. Ja, en er staat buiten kijken als voetballer. Denk je ook niet na van, maar ik moet ervoor zijn. Als voetballer ga je, als trainer ga je. Ja. Alleen, je kunt wel zien als je een voorbereiding is heel belangrijk voor een seizoen. Als je een goede voorbereiding hebt en je hebt iedereen fit, dan draai je vaak een goed seizoen. Als je wat kwakkelt, als speler weet je dat. Als je kwakkelt in de voorbereiding, dan heb je het hele seizoen loop je een beetje te klooien. Als het een beetje tegen zit. Dus als je zo ernaar kijkt en je hebt maar 2 weken vakantie en je moet eerst play-offs spelen, die zijn zwaar. En dan moet je ook nog in de voorbereiding buitenlandse tripjes maken en voetballen. En dan heb je weinig tijd om te rusten. Op 16 juli naar Kazachstan of zo. Dan denk ik, wat. Ja, nogmaals, wij zijn naar Kuban Krasnodar geweest en naar Roemenië geweest. Dat is het mooiste. Daar kom je normaal nooit meer mee. Maar was het leuk? Nou ja, moet je luisteren. Ik kijk daarnaar uit. En ik heb 2 clubs waar ik supporter van ben. En van de een ben ik dan eigenaar. En wij weten dat wij met onze clubs nooit landskampioen zullen worden. En als wij gewoon in de middenmoot meedraaien, dat is gewoon even mijn wat zeg ik tegen iedereen. Als wij in de middenmoot meedraaien en je hebt af en toe gewoon eens een keer eens in de 3, 4, 5 jaar Europees voetbal. En je hebt af en toe eens een incidenteel succesje zoals van ons met ADO, dat we eens een keer van de grootheid uit de hoofdstad winnen. Dat zijn voor ons hoogtepunten. En dat is met Swansea is dat eigenlijk precies hetzelfde. En je moet gewoon zo ver mogelijk zien te komen. En voor die Europese tripjes, ik vind ze de mooiste die er zijn. Ik ben met NEC in Polen geweest. Dat bedoel ik. In Krakau, Wisla Krakau. Een fantastische ervaring. Ja. Maar goed, je zei het ook al zo, als je wint van Manchester United, voor Swansea tegen Manchester United, dat is dus 2 keer gebeurd. En wat is dat nou tussen jou en Louis van Gaal? Nee, niks. Dat komt echt, dat wil ik heel simpel zijn. Dat komt niet door mij in ieder geval. Ik heb niks tegen Van Gaal. Je kan alle interviews erop nakijken. Ik heb altijd met respect over die man gesproken. En dat doe ik nog steeds. Over zijn kunnen, daar valt niks over te zeggen. Zullen we even kijken? Ja, natuurlijk. We gaan even kijken. The world has ever seen. From fourth to first in 4 years, and now we're... Meneer Van Gaal, ben u gespannen? Nee hoor, als ik jou zie, nooit. Kijk of hij nou afloopt nog zo lacht die hondenkop. Mafkeesje. Ik vind het zo'n arrogante kwal, echt dat mijn uit de grond van maakt. Ik heb respect voor hem, maar wat een lul. Er zit geen woordspaas bij, John. Nee, maar dat ga ik je ook uitleggen. Kijk, wij wonnen de eerste wedstrijd in Manchester. Dat is een heel kort verhaal, ga ik even vertellen. Kijk, we winnen in Manchester met 2-1. De eerste wedstrijd dat Van Gaal trainer was bij zijn debuut. En je hebt bij Manchester een hele kleine bestuurskamer. Er zitten 3 tafeltjes van 8 en een tafeltje van 4. 3 tafeltjes waar de mensen van Manchester aan zaten. Met onder andere Sir Bobby Charles en 1 tafeltje van 8 met ons. Hij kon binnenlopen, is overal met iedereen gaan praten. En langs ons liep hij en hij heeft ons nog een blikwaarde gegund. Waarop ik zei op zijn Haags van Louis Pik. Je vindt het toch niet erg dat wij die punten dadelijk mee terug naar Den Haag nemen. En zo maakte ik er een grapje van. En hij draaide zich eigenlijk om. En toen zei hij, ik spreek jou na afloop van de wedstrijd, spreek ik je nog wel. Nou, we hebben met 2-1 gewonnen. Ik heb 2 uur lang met een fles champagne aan mijn mel gezeten. Maar ik heb hem niet meer gezien. Nee. Nou, en toen kwamen we daar. En daar heeft hij dus de Nederlandse journalist 2 keer geen antwoord gegeven. Hij heeft mijn trainer geen hand gegeven omdat hij vond dat hij onverdiend verloren had. En aan het einde van de rit kwam Van Persie me feliciteren. Daley Blind kwam me feliciteren. Frans Hoek kwam me feliciteren. En aan hem werd gevraagd van meneer Van Gaal, Bram Koning, leuk, puntjes gepakt van u. En toen zei hij simpelweg van, je hebt toch niet meegespeeld en ik vind het een vervelende vent. Ik heb met die man nog nooit gesproken. En als hij zo over mij praat en iemand gaat dan tegen mij zeggen, wat vind je van die man? Ja, moet ik dan zeggen, ik vind het een aardige vent? Dat vind ik helemaal niet. Nee. Het is nog een relletje geworden, toch? In de Engelse tabloids. Want die hoorde dan weer dat een bestuurslid van Swansea, die zei dat een vervelende man, die Van Gaal, en dan iets andere bewoordingen. Ja. Dat is toch een behoorlijke rel geweest, toch? In de tabloids. Ik heb dan een behoorlijke narigheid over gehad, wat met een sisser afgelopen is. Maar ik werd zelfs door de Engelse voetbalbond in staat van beschuldiging gesteld met een of ander artikel 8 ding. En daar word
word je niet vrolijk van. Dat stond er in het artikel. Serieus, artikel 8? Nee. Jij ook heel vaak, daar weet je alles van, René. Ik wist niet wat erin stond, René, zeg ik eerlijk. Maar ja, je krijgt zo'n brief thuis en dan ga je toch even op de serieuze schiktoer. En hoe dat, kijk, er wordt altijd in Engeland met respect over mensen gesproken. En wij in Den Haag leggen jij komt uit Rotterdam, dus eigenlijk een beetje hetzelfde. Kijk, wij zeggen het allemaal even iets directer, wat bij sommige mensen een beetje verkeerd overkomt. Maar ik bedoel er verder niks mee. Ik vind gewoon dat Van Gaal zelf vaak veel te ver gaat. Hij ziet achter elke boom ziet hij een vijand staan. En ik ben geen vijand van hem. Sterker nog, ik heb toen in Nederland zelf ook voor hem zitten juichen toen hij het goed deed in Brazilië. Daar gaat het helemaal niet om. Alleen, ik heb meer respect voor Ronald Koeman, hoe hij het op die manier doet, als dat hij met al dat geld over de brug gooien bij elke club in Den Haag gaat achterlaten. En dan, als hij dan succes hebt, dan is ineens iedereen pro van Gaal. Maar moet je even kijken wat voor een bende die erachter laat als die weggaat. Ja, wat jullie trouwens wel bewerkstelligd hebben bij Swansea City. Want heel veel supporters uit Engeland die vinden Swansea is de tweede club. Dan zijn ze fan van Manchester United of van Chelsea. Maar vaak als tweede club zijn ze dan fan van Swansea City. Eigenlijk een vergelijkbare situatie wat Heerenveen jarenlang heeft gehad. Jarenlang Heerenveen. Ik weet niet of dat nog zo is. Maar in ieder geval is het zo dat... Een beetje Cambuur, hè? Ik denk dat dat een beetje ook die kant op gaat. Ja, dat zeg ik heel eerlijk. Kijk, is het zo, René? Ja, toch ik denk het wel. Ja. Nou ja, ik denk dat Cambuur ook op dit moment heel veel supporters, heel veel goodwill kweekt door de manier van spelen. De strijd die ze erin gooien. Ik denk dat die trainer van Cambuur gewoon een geweldige gaaf vent is. En ik denk dat mensen zich daarin kunnen vinden. En dat is bij mij in Swansea is dat exact hetzelfde verhaal. We hebben een club, we gooien geen geld over de ballen. We draaien mee en iedereen denkt hoe kan dat ze meedraaien. En ze draaien toch mee. En leuk voetbal. En leuk voetbal. Ja. We hebben natuurlijk al onze trainers die hebben we moeten verkopen. Om de simpele reden, omdat als het goed gaat, iedereen wil ineens onze trainers hebben. Nu wordt Gary Monk weer in verband gebracht met West Ham. En ze halen allemaal onze mensen weg. Nou, een teken dat het goed gaat. En nu zien andere clubs ook dat dat misschien wel op die manier moet. Southampton. Hè? Koeman die had maar 1 of 2 spelers toen hij daar kwam. Nou, ik vind dat nogal wat als die man dat durft. En kijk wat die man gedaan heeft. Hij heeft relatief kleine bedragen neergezet. Hij staat gewoon schitterend daar bovenaan in de Premier League. 5e staat hij op dit moment. Fantastisch gedaan. En Stoke City ook een ploeg. Staat ook in het linkerrijtje. Wij staan in het linkerrijtje. En die ploegen die heel veel schulden maken. Ja, die zie je allemaal afglijden. En kijk naar Queen's Park Rangers, kijk naar Everton op dit moment. Ze staan allemaal in de rechterkant en ze raken allemaal in paniek nu. En ja, ik ben super trots dat een heleboel mensen zich met onze club kunnen vinden. Ja. Wat jij zei, er was het afgelopen jaar een enquête gehouden. Bij alle clubs in Engeland. En er werd gevraagd van... een van de vragen was... wat is jouw favoriete voetbalclub naar je eigen club? En dat was 85%. Die zei Swansea. En ik kan je verklappen... dan krijg je een hele grote kick van hem. Ja, ja dat vond ik wel heel mooi. Ja, dat is er ook gewoon over. Ja. Ik bedoel, dat is iets om trots op te zijn. Ja. Hey jongens, bij Weest van PSV... want mijn bestuurslid van Swansea... en een fanatieke ADO-supporter... met een oud-speler van Cambuur... en met een Cambuur-watcher aan tafel... wil ik toch even de switch maken naar Heerenveen. Ja, want Heerenveen match in PSV. Bij Weest van de Eindhovenaren is PSV landskampioen. Daar gaat elke niet in Eindhoven... gemakshalve maar vanuit. Dat het al eerst slag is. Lodewegers, trouwens, ik heb even een Sjen, denk der oorzoer. Ja. Volgens mij hopen ze dat ze kampioen worden. Ik weet niet of ze daarvan uitgaan. Als ze ervan uitgaan en dat ze zomaar van Heerenveen zouden gaan winnen... Nou, dat zou niet erg aardig zijn. Wij willen ons huid duur verkopen daar. En wij gaan alles geven wat we hebben. De kratten bier zijn al geleverd door de supportersclub van PSV. Ja, ik zag ze staan. Ja. Ik denk, wat doen die dingen hier, joh? Maar ik begreep het eerst niet. Maar even later viel het kwartje. Volgens mij had Joey een keer gezegd voor 10 kratten bier doen we veel. Hè? Nou ja, dat is natuurlijk niet waar, maar dat is wel ludiek. Dat is wel leuk natuurlijk. Ja, een heel grappig verhaal, want het waren eigenlijk hele kratjes. En toen zei Joey van den Berg, ja, ho. Het moest eigenlijk hele kratten zijn. Hè? Gewoon 420 flesjes. Dan ben die 2 supporters wel weer om naar de supermarkt hier om nog weer even 2 kratjes bier erbij te heljen. Ik zie toch dat Dwight Lodewegers even refereren aan de wedstrijd van Cambuur een paar hier verliezen. Het er niet in, de 0-0. De 0-0, bij het 100-jarig bestaan. En dat PSV zei, doen we ons even een beetje lekkere makkelijke tegenstand. Oké, doen we Cambuur. 0-0, einde feest. Ja. Dat was toch wel heel leuk, hè? Ja, en Cambuur ging nog winnen. Ja, absoluut. Ja. Maar ken jij de VNO van een verrassingsvarretje? Ja. Denk je zo? Ja, maar ja, dat kan altijd. Maar ik vind PSV toch wel een heel goed elftal, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dat is wel de terechte kampioen van Nederland. Dus ik kan me bijna niet voorstellen dat ze een eigen hoes sliebelen. Of er moet iets... Nou ja, ik denk... Maar ja, Heerenveen het speelde zijn beste wedstrijden zijn dit soort zinstanders. Ja, de afgelopen week tegen NAC was een mooie wedstrijd. Of tegen AZ was een mooie wedstrijd, maar daar hadden ze ook kunnen verliezen. Ja. Maar ze hebben een periode, zeg maar, net voordat Cambuur Heerenveen was, dat ze echt
Nou, dan swingde het wel. Ja, dus, een hakjesfestijn. ze hebben dat wel. Ik denk dat PSV niet zomaar even. Het is geen appeltje, dat vind ik ook. Nee. Nou, maar goed, PSV is natuurlijk een hele volwassen ploeg. Wat denk jij, John? Ik denk dat het 0-1 wordt. Ik denk dat 0-1? dat is een hele ik denk wel dat PSV kampioen wordt. Dat hoop ik wel, mag ik hopen. Ja. Maar ik denk dat dat nog een verrassing kan worden. Want dit zijn van die wedstrijden waar ze denken dat ze het gaan halen. En wat het inderdaad, refereert aan die Cambuurwedstrijd inderdaad. Dan kan je zomaar misgaan en het zou zomaar kunnen. Ja, en dan de spanning. Want dan is het wel eens een keer een kampioenswedstrijd spelen. Net als mij in Zwolle, met Cambuur. Toen rast hij de eerste minuut alleen op een lat. Dus toen zat hij gelijk in een wedstrijd, hoor. Ja. Maar die spanning die speelt wel degelijk een grote rol, denk ik. Voor ons was het toen niet zo spannend. Want we mochten geloof ik met 4 doelpunten verschil verliezen of zo. Dus wij hadden die na-competitie waren wij zo sterk en zo vol. Wij wisten eigenlijk al voordat de eerste wedstrijd ging spelen dat we gingen winnen. Soms heb je dat in een groep. Dan weet je het gewoon. Nu gaat het gebeuren. En we hebben dat nooit echt uitgesproken naar elkaar, maar we wisten het allemaal. En kijk, als dat bij PSV ook het geval is, dan zouden ze zomaar gewoon het vanavond af kunnen gaan maken. En die ploeg is misschien nu zover, want vorig jaar, de afgelopen jaren, hebben ze ook die voorsprong steeds gehad en het dan op het laatst steeds weggegeven. En nu hebben ze hem vastgehouden, dus misschien dat ze nu zoiets hebben. Ze worden ook kampioen, maar het zal nog lastig worden. Zeker. In ieder geval tegen Heerenveen wordt het nog lastig. Ja, en in ieder geval een mooie wedstrijd. Ja, dat denk ik ook. Ja. En Van Joen, Assen, dus Cambuur Excelsior. Ik denk ook een hele leuke wedstrijd. Ik denk gewoon dat je 2 ploegen gaat zien die gewoon een leuke wedstrijd willen neerleggen. Excelsior is misschien nog belangrijk in de zin van Excelsior misschien toch nog iets wegblijven bij die... Excelsior misschien toch een tikje voorzichtiger. Dat zou kunnen, maar het is Marinus. Hè. Marinus is ook een oud Cambuurspeler. En in die tijd, die ploeg waar wij toen speelden, was het altijd, wij wilden altijd druk zetten. Naar voren, hè? Ja. En ik denk dat Marinus... hij speelt het ideaal aanvallend voetbal, eerlijk gezegd. Maar nu begint hij echt angst te... Want we hebben natuurlijk pas tegen hem gespeeld met ADO en hebben hem verslagen in de laatste minuut. Ja. En hij begint nu echt bang te worden dat hij alsnog in die degradatie... Ze hebben een waterpolo-coach hebben er zelfs bij gekregen. Hè? Voor mentale training van die Robin van Galen. Toen in Peking werd hij nog Olympisch kampioen met de dames ook. Hè? Met de waterpolo. Ik denk dat het onterecht zou zijn als Excelsior eruit zou vliegen. Want die hebben dit jaar een fantastisch jaar gedaan. Iedereen heeft ze vaste degradatie. Ook is hem goed. Marinus Dijkhuizen. Wordt hij op termijn de trainer van Cambuur? Ik hoop het. Ja, ik bedoel... ik denk dat heel veel van die jongens uit die tijd stiekem echt wel allemaal Cambuurjongens zijn geworden. Omdat we toen gewoon een hele mooie tijd hebben gehad. En dan is het toen Marinus Dijkhuizen, Roy Hendriksen. Allemaal Cambuurjongens. Ja. En Marbus. Ja, dus die komen allemaal graag nog terug. En ik weet van Marinus dat hij natuurlijk heel graag een keertje wil. Heeft hij ook al aangegeven in de pers. En en Doos zelf? Heeft Doos zelf ook ambities als trainer? Nou ja, nee. Ik zou wel iets willen doen als assistent, zeg maar dan meer in de mentale sfeer. Maar nee, trainer. Dus nou ik bondscoach. Ja, maar dat heeft ook weer meer te maken met... Dat heeft natuurlijk ook met voetbal te maken. Maar het heeft ook te maken met hoe sta je het leven? Wat doe je? Waar sta je nu? Waar wil je heen? Kan ik je ergens mee helpen? Weet je wel? Heel maatschappelijk bewust. Ja, dat vind ik heel tof. Maar kijk, ik wil niet... ik word elk jaar wel gevraagd om trainer te worden ergens. Vind ik hartstikke tof. Ik heb ook de jeugd van Cambuur getraind. Vond ik super gaaf. Als het op dat niveau is, zou ik het ook best wel weer willen doen. Maar weet je, dan moet ik elk weekend moet er zijn. Want ik wil het goed doen. Dus ik kan niet even... Maar ik wil ook wel eens een weekendje weg. Ik wil eens een weekendje naar Swansea. Ik wil eens een weekendje... Hardergerij. Weet je, in Hardergerij kan me niet schelen. Weet je, maakt me niet uit. Maar ik wil die vrijheid hebben. En als ik trainer ben, heb ik die vrijheid niet. Nee, ik snap dus het. Dat... Voorlopig net, nee. dus. Ik denk het ook net. En Swansea de Kraker tegen Leicester City, geloof ik, hè? Ja, Leicester City is ook die hebben natuurlijk van de week met 3-2 in de laatste minuut gewonnen. Die grijpen de laatste kansen, grijpen ze nog. Ja, wij hebben nog één klein kansje. We hebben nog een kansje om Europees voetbal te halen. We staan 7 punten achter Spurs, die morgen tegen Ronald Koeman moeten spelen. Ja, en ik bedoel, wij grijpen ook onze laatste strohalm, maar wij willen graag Europa in. En we gaan voor zoveel mogelijk punten. Dus dat is natuurlijk wel leuk om. Maar Leicester wordt natuurlijk een zware dobber, dat kan ik je verklappen. Want die gaan voor de laatste... wordt heel moeilijk morgen.
Ja. Je bent er niet bij, want je hebt iets veel belangrijkers. Je dochter is jarig. Mijn dochter is jarig en mijn dochter is mijn oogappel en mijn dochter is mijn alles. En mijn dochter die gaat voor de wereld. Ja, natuurlijk. En ook voor Europees voetbal van Swansea City. alles. Heren, Tiegetank, dankjewel. Dank jullie wel voor jullie komst naar het programma Bient. Ons via dus Bient op internet. Van nog een hele gezellige jong. Dag. Epke, zoek nog een toto doen voor Bient. Wacht even. Epke. Begint er al. Epke, Cambuur Excelsior, wat wordt dat? Epke. Hallo, Epke. Doe nog even hier. Yes, niet wel. Cambuur Excelsior, Epke. Jongen. Hey, hallo. Oeps. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.